Het is 17 mei en we zitten hier in de auto op weg naar gemeente Lossen om daar iets te vertellen over autisme. En ik heb Kees bij me. Domme moffen! Kees, doe nou rustig! En dit is een nieuwe vlog van 365 dagen autisme. Hoi, ik ben Gijs Horvers en ik neem je mee in de wereld van autisme. Of misschien wel in het leven zelf. Daar komen we gedurende deze vlogs wel achter. Mocht je deze vlogs leuk vinden, doe dan even een duimpje omhoog. Zoals ik al zei, we zijn op weg naar Losser. En een special guest, Kees bij me. Die zullen we straks nog wel gaan zien. Je hoort hem alvast op de achtergrond. Dat is echt een van de bekendere, ja, ik zeg het niet graag, maar autisten van Nederland. Die we nu in real life ontmoeten. Daarmee verraad ik natuurlijk al wel te veel. Nou, dit is onze zaal dus in Lossen. In een of andere kroeg. En hier met mij is Kees. Hij is een klein beetje veranderd in zijn uiterlijk. Maar... En hoe is het met je tekeningen, Kees? De artistieke vrijheid groeit door me. Het is natuurlijk niet Kees, het is... Jasper, hoi. En wat gaan we hier eigenlijk doen, Jasper? We gaan hier enkele dames waarschijnlijk werkzaam in het sociaal domein. Mij wat proberen bij te brengen over die geweldige ziekte autisme. Geweldige ziekte. Ik denk dat ik hier even ga piepen. Oké, okay, ja. Een hele leuke vlogtitel, denk ik. Wat wil je nou als enigste dat mensen onthouden? Stel je voor dat ze maar één hersencel hebben, wat moeten ze dan onthouden? Dat autisme een handicap met mogelijkheden is. Dan kan ik daar dan ook weer een visie op geven. Ja, Angela die is zeg maar facilitair vandaag. Kijk, daar is Angela ook. Wij zijn gewoon het team van vandaag. En, we zijn het autisme trio. Ja, en mocht het... Oh, uw bruiloftenpartijen. En mocht het zeg maar zijn dat u ons deze zomer wilt boeken, dan kan dat. Ook leuk op alle pleinen, feesttenten, noem het maar op. En het mooie is, er zijn altijd wel autisten aanwezig. Alle autisten handen in de lucht. We gaan het zien vandaag. Dit is onze eerste sheet. Nou, daar gaan we dus vertellen. Autisme in de spotlights. Dit was Losser. En wij zitten hier echt nog in de middel of los, een beetje rond te rijden. Hoe vond je het in Losser, Jasper? Ik vond het heel rustig in Losser. Ik vond het een leuke groep mensen. Ik vond het weer leuk om eens wat met jou samen te doen. Dat was ook alweer een tijdje geleden. Ja, was een mooie aanvulling. Dat was een fantastische Angela in deze. Nou, Angela had ook een mooie aanvulling. Wat vond jij ervan, Angela? Ja, ik vond het leuk. Ik heb genoten. En het was nuttig. Het is nu tijd om friet te gaan eten. Doe mij maar wat worteltjes. We gaan dus wortelfriet eten. Dat is het nieuwe medicijn tegen autisme. Dat hebben we wel weer geleerd.